Opsporingsdiensten hebben in 2018 in Nederlandse en Belgische havens 74.000 kilo cocaïne onderschept. En dat is ruim een derde meer dan het jaar daarvoor. President Mnangagwa is vannacht teruggekeerd naar Zimbabwe. Hij besloot zijn buitenlandse reis af te breken vanwege de hevige protesten in zijn land. In Parijs is de Amerikaanse zanger Chris Brown opgepakt. Verschillende media melden dat hij wordt verdacht van verkrachting. Een vrouw zegt dat Brown haar vorige week seksueel heeft misbruikt in zijn hotelkamer, nadat de twee elkaar hadden ontmoet in een nachtclub. De Europese Commissie heeft Mastercard een boete opgelegd van ruim 570 miljoen euro. Het Amerikaanse betaalkaartenbedrijf hield zich niet aan de mededingingsregels. Drie jongens van 14, 15 en 16 zijn aangehouden voor het ernstig mishandelen van een andere tiener in Spijkenisse. Een filmpje daarvan ging gisteren viral via de website Dumpert. Te zien is hoe een jongen door een groep wordt geslagen en geschopt. En een waarschuwing vooraf, het zijn schokkende beelden. De politie is nog op zoek naar andere jongeren uit de groep. Op de beelden is een aantal jeugdleden herkend van de voetbalvereniging Spijkenisse. En die heeft ze per direct op non-actief gesteld. In de Engelse voetbalwereld bestaan grote zorgen over Emiliano Sala, de nieuwe spits van Cardiff City. Nederland verdwijnt langzaam onder een dun laagje sneeuw. De sneeuwgrens ligt nu halverwege het land en trekt de komende uren verder naar het oosten. In Zeeland is de sneeuwval alweer voorbij. Vanaf vandaag is het vlees van de geschoten herten bij de Oostvaardersplassen te koop. Een Amsterdamse poelier heeft de opdracht gekregen het vlees te verwerken. Er komt voorlopig geen nieuw kinderpardon. Staatssecretaris Harbers houdt zich bij zijn eerdere uitspraak. Hij wacht op het advies van een onderzoekscommissie en dat advies komt pas na de verkiezingen. De apps op een smart tv worden geregeld niet bijgewerkt, zo waarschuwt de Consumentenbond. De Franse president Macron en bondskanselier Merkel hebben een nieuw vriendschapspact ondertekend. Tot zover. We kijken nog even naar het weer. U hoorde het eerder al, het sneeuwt op veel plaatsen. Het volgende NOS-journaal ziet u om 4 uur. Mooie dag. Fijne dag verder.